Eigenlijk is het ongeveer ben we haast verdubbeld qua omzet per week. Ja, dat is volle vlugger. Dat je met ik volle vlugger de dingen bijbestellen en we regelen. Wat ik vol meer regelen maar de slager, hè, die had ik zijn slagschema en dan kom je ook dan weer tussen terug. Ja, de slager is dik wat drokker, dus het wordt het is druk. Wij zijn vanaf maart enorm gegroeid en 1 juli zaten we al op de omzet die wij in 2019 over het hele jaar gemaakt hebben. Dus dat geeft wel aan, zeg maar, hoeveel drukker het ineens is geworden. Rutte weer op televisie en krijgt die sneur erop, hier wij een grote proeverij, een masterclass plant. Nou, die hebben we eerst maar af zijn. En toen weet ik niet zat er ook die sneurs. Maar daarna merk ik toch wel dat het toch wel, meestal kwam hier wel. Omdat de supermarkt, ja, daar werd ik een beetje wat angstig. Het was soms ik druk, waar ik tien houden en ontsmetten. En hier hebben we het over redelijk rom opzetten. Dus hier kunnen we wel heel rustig winkelen zonder echt bij oren op te stompen of iemand in contact komen. Bij ons was alles alleen een kratje op en je kunt online bestellen. Dus er zijn weinig contactmomenten in die zin. Dus dat was een vrij veilige manier om uit te leveren. En later merk je ook dat mensen juist wel heel erg op zoek zijn gegaan naar juist de verhalen achter de producten. En op die manier bij ons uitkwamen. En dat vind ik natuurlijk nog veel mooier. Dat mensen een beetje bewust worden van oké, ik kan stemmen met mijn vork, zoals ik het zelf graag zeg. Door wat ik zelf koop bepaal ik ook hoe mijn omgeving eruit ziet en of mijn producten gezond zijn en of de boer een eerlijke prijs voor zijn product krijgt. En dat daardoor zeg maar klanten bij ons blijven, dat vind ik wel heel fijn. Merk ik aan de soorten die we verkeerd, soorten vlees, ja, dat er toch meer tussen zitten. Bijvoorbeeld het stoofvlees, aparte soorten vlees, die we ooit maar bepaalde tijden goed verkeerd, die verkeerd je nog gewoon de hele tijd. En ik hoop dat die waardering eigenlijk naar de coronatijd een beetje bloot.